Een hele goede morgen. Weer een dag met de Ahmadis. Oh. En aangezien we nog niet echt naar de badkamer kunnen. Ze zijn trouwens vandaag aan het werk boven. Ze zijn laminaat aan het leggen. Wat vind je er trouwens van? Echt heel mooi. Ja. Ja, ik heb een before alvast gefilmd voor jullie. En straks ga ik even de after doen. Maar het wordt echt heel mooi. Ik ben heel blij met mijn keuze. Dat ik dus niet voor een warme kleur ben gegaan. Maar het is echt heel mooi geworden. Maar we hebben dus nog geen badkamer. Dus ik moet me eventjes hier een beetje fascineren in de keuken. Ik heb hier nog een stukje. Dat is niet zo'n Red Bull Cola. Red Bull Cola. Wie is hem aan het doen? Wat is het? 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 Wat ze waren net hier gekomen. Wij hebben dus echt niks thuis. Dus ik schaamde me dood. Want ze vroegen om koffie. Ja, kijk, dat heb ik gelukkig wel. Maar ik heb er niks voor erbij. Maar het komt omdat wij eigenlijk ook... Ik heb een koude Red Bull voor ze gehad. Ja, dus ik heb toen deze heel snel geëffen. Wil je alsjeblieft naar Albertijn om allemaal dingen voor hun te halen. Dus nu hebben we gewoon lekker allemaal drinken en koekjes en alles gekocht voor hun. Ik ben hier aan het klaarmaken. Ik heb hier dus een spiegel voor. Nog steeds in Nessim's kleren. Even, we gaan vandaag een hotel boeken om even te kunnen douchen daar, hè, Nes? Gaan we wel doen, toch? Hotel boeken vandaag? Ja, moet. Ja, want ik voel me dus echt niet fris. En vooral nu, is er echt zoveel te doen overdag, dat je gewoon echt gewoon heel vies voelt als je niet doucht. Maar ik ga me even een beetje fatsoeneren. Ik ga niet zoveel make-up op doen. En dan moet ik even iets filmen voor een samenwerking. En daarna ga ik gewoon verder. Dan laat ik jullie even zien hoe de laminaat is geworden. Ze zijn echt wel heel snel, vind ik. Zo, onze slaapkamer is bijna af, de gang is bijna af. Zolder is de andere mee bezig. Echt heel chill. Echt, kijk, verhuizen is al stress, dat is één. Maar verbouwen en verhuizen... Ik ben er niet over. Oh, ik weet ook echt niet of ik het ooit nog ga doen. We hadden het laatst met Nessie over. Van, als we hierna nog een ander huis gaan kopen... Wat we wel van plan zijn. Toch, Nes? Ja. Weet niet, we willen nog één stap verder gewoon. Eén? Ja, we hebben gewoon een bepaald doel in ons hoofd. Maar we gaan hier naar zo'n... Mijn einddoel is gewoon die eiland. Met zo aan de Bahama's. Nes heeft een beetje gekke doelen. Maar het is eigenlijk wel goed, want je moet gewoon grote doelen hebben om naartoe te werken. Maar als we dus nog eens een huis gaan kopen, gaan we niet meer bouwen. Oh mijn god, kijk. Kijk één keer, man. Ik ga jullie even mijn stresskat laten zien. We zijn nog lang niet klaar. En inderdaad, Lira heeft zoveel stress. Dit is Lira, de stresskat. En die is de hele dag verstopt. Oh, het enige eigenlijk wat af is, is mijn keuken. Oh. En daar ben ik echt heel blij mee. Ik heb dus net een samenwerking gefilmd voor Naked. En ik heb echt de leukste joggingpakken ever gescoord. Kijk. Die pastelkleurtjes, I love it. Mijn kop ziet er nu zo uit. Een beetje beter, maar ik kon mijn haar even hier niet doen. Mijn nagels zijn echt allemaal afgebroken. Ik heb over 2 dagen een afspraak. Morgen moet ik ook weer de hele dag thuis blijven, want dan komen ook allemaal mensen langs. En daarna zijn we eigenlijk een soort van vrij. Dan kunnen we gewoon gaan en staan wanneer we willen. Dat is wel fijn, want ik moet nu de hele dag thuis blijven. Er komt zo ook iemand van de keuken weer. Dan de kraan moet gerepareerd worden, die maakt een raar geluid. En zo hebben we eigenlijk elke keer wel weer iets wat gefixt moet worden. Ik wil ook heel graag een pedicure doen. Daar ben ik echt aan toe. Trouwens, ik kreeg een opmerking over de ramen. Dat we dat snel moeten fixen, want het heel lang kan duren. Nou, dat hebben we al lang gefixt. Het duurt inderdaad lang. Dus ja, daar moeten we nog even op wachten. De schatting is nu dat we het pas eind juni krijgen. Dat is echt heel erg lang. In het begin kregen we als leverdatum begin juni en nu is het eind juni. Maar iedereen heeft gewoon vertraging door corona en zo. Al die leveringstijden zijn helemaal veranderd. En het geldt ook voor ons bank en met echt heel veel dingen. Dus daar moet je echt rekening mee houden. Wil je nu verhuizen of verbouwen? Alsjeblieft. Kijk hoe mooi Nes. Een hele goede morgen guys. Ik heb net mijn haren gewassen in de keuken. Omdat we even geen keuze hebben. Want ons huis is nog niet af zoals jullie weten. Onze badkamer dus ook niet. Ik heb even een pakje aangedaan van Naked. Vandaag is echt even self-care day jongens. Want ik ben helemaal klaar mee.
De afgelopen dagen, weken waren echt een hel voor mij qua self-care. Dus vandaag heb ik lekker een afspraak ingepland om mijn nagels te doen, want dat is echt zwaar nodig. En daarna ga ik even langs de huisarts weer voor mijn huid, want ik heb niet het gevoel dat de crème die ze me de vorige keer hebben gegeven heeft geholpen. Dus daar wil ik ook even naar laten kijken. Ik denk dat ik mijn haar ook echt niet ga doen vandaag. Ik ga het niet laten drogen. Ik ga het straks gewoon lekker in een knotje gooien. En ik wil eigenlijk daarna nog een pedicure doen. Maar ik denk niet dat ik het ga redden. Als het goed is, wordt de badkamer vandaag gedaan. Maar dat weet ik niet zeker. Dat was trouwens dag 2 voor de laminaat. Dus het is eigenlijk zo goed als afgerond. Gisteren hebben ze ook de plinten gezet. Ik heb voor hoge plinten gekozen. Nou, niet de hoogste, maar best wel hoog. Ik heb voor 8 centimeter plinten gekozen. En ik ben echt zo blij met mijn keuze. Ik laat je straks even zien hoe het is geworden. Ik moet het vandaag helemaal gaan stofzuigen. Dus straks ga ik even samen met Nessie boven helemaal stofzuigen. En dan komen ze dus morgen de plinten afkitten. En dan is laminaat zo goed als afgerond. Echt, het resultaat is zo mooi. We hebben het laten doen bij laminaatkameraad. En als je mijn naam dan doorgeeft, krijg je ook nog eens korting. En ze hebben daar altijd acties. En als je ook nog eens mijn naam doorgeeft, dan kan het echt heel erg veel schelen in de prijs. Ik neem jullie zo even mee naar boven. Waar moet ik deze handen doen? Kijk guys, dit is de gang. De hal. Heel mooi gedaan. Hoi Nessie, ben je er? Ja. Hoi. Ik was even een rondleiding aan het geven boven voor Visgraad. Dit is de slaapkamer. Ik vind het zo mooi gedaan. Het is dus in de breedte gedaan, maar ik vind het effect echt zo mooi. En ze doen het dus in de breedte. Ik weet niet of ik het al heb verteld, omdat het best wel een smalle ruimte is. En het oogt dan groter. Maar hier zie je dus de plinten heel mooi. Er zijn dus plinten van 8 centimeter. En kijk, dit is dus het verschil met normale plinten. Ik weet niet hoe dit heet. Maar aan deze kant hebben we dus gekozen voor normale plinten, omdat ons bed dus hier komt. En dit zijn dus de hoge plinten. Andere kamers. Pretty. Weer een andere kamer. Zo mooi. Oh. Ik ben zo blij dat ik toch voor Visgraad ben gegaan en dan deze kleur. Het geeft toch best wel een luxe uitstraling, vind ik. En nu even naar de zolder. Dit wordt dus Nessim's man cave. En ik moet je eerlijk zeggen, Nessim heeft echt zo'n mooie ruimte gekregen. Kijk, en eigenlijk in grote ruimtes vind ik de Visgraad nog veel mooier ogen. En ik wil je nog één ding showen. Kijk, deze ruimte. Hoe mooi ze het hebben afgewerkt. Het is nog helemaal vies hoor, guys. Heel veel stof en zo. Maar kijk één keer de afwerking. Kijk de hoekjes. Hoe perfect alles gewoon is afgewerkt. Ik ben echt heel blij met hun werk. Er zijn altijd van die rotruimtes waar alles zeg maar net niet wordt gedaan. Maar het is echt heel mooi. Zo, Nessie moest eten aan het bestellen. Ik heb net even snel mijn haar in de knot gegooid. Even parfum op doen. Dit is op dit moment de enige parfum die ik kan vinden. Lekker man dit. Dikke buik in beeld. Jezus. Met heel mooi Nessie. Hij gaat gewoon echt aan de overkant zitten. Ja, kom op man. Een dikke bad daar zo voor de dingen. Zo guys, ik ben alweer in de auto. Ik heb even ontbijt gehad voor vandaag. En vandaag heb ik een ontbijt, een gehaktbal. Ik had er zoveel zin in en het werkt zo ongelooflijk lekker. Nou guys, ik heb mijn nagels gedaan. Ik ben er echt heel blij mee. Lekker kort en clean. Gewoon mijn favoriet. Ik wil echt nooit meer wat anders. Ik heb mijn hoodie uitgedaan zoals je ziet, want ik had het echt zo warm. Het is echt zo'n lekker weer. En in de auto, als het zo lekker weer is, je stapt de auto in, is het echt zo vies benauwd. En zelfs de airco helpt dan niet. Dus ik heb gewoon lekker mijn hoodie uitgedaan. Ik heb gelukkig een shirtje eronder. En nu ga ik even richting de huisarts. Ik heb lekker een flesje water gekocht.
Ik heb dus even onderweg kip gehaald in peperomsaus. Ik had er zoveel zin in. Ik ga er lekker salade bij maken en dan ga ik dit gewoon even opwarmen. Echt een gekke magnetron, man. Ik heb hem 2 minuutjes erin gedaan, maar kip ontploft bijna. Wij zijn voor het eerst boodschappen aan het doen sinds we hier wonen. Voor het eerst? Ja, echt. We gaan lekker een rondje doen. We gaan voor alles kopen. En dan ga ik weer lekker starten met koken thuis, want ik heb daar echt heel veel zin in. Ik heb een nieuwe zalfje voor mijn voorhoofd. Ik heb hem erop gedaan, nu is hij een beetje rood. Maar ik hoop dat het werkt. Heel happy. Ik had dus zo erg zin in ijs gekregen toen we in de supermarkt waren. Dus ik heb maar even een lekker nectarines gehaald. Want blijkbaar heb ik zin in iets zoets. Oh, zo. Zodat ik geen ijs ga halen. Dat is serieus vast. Oh ja. Lekker zo'n grote. Wil je ook een nectarine? Ik wil lang die bonnes. Moet wel. Nu moet wel. We hebben geen Albertijn meer onder ons. Zo, dus eigenlijk officieel de eerste maaltijd hier. Alles ziet er nog zo mooi nieuw uit nu. We gaan gewoon even lekker kip bakken. En salade erbij maken. Gewoon gezond eten. En dat is het voor vandaag. Guys, kijk wat deze meid gaat kijken. Oh, dit is de eerste docu over een Arabische artiest en het is voor en het is van Marian Faris. Ik ga er nu even kijken, het duurt ongeveer een uurtje en ik heb er zoveel zin in. Ik ben een cappuccino aan het maken. Let niet op de troep achter, we zijn nog lang niet klaar. Maar goed, ik wil jullie even wat laten zien wat ik laatst heb gehaald. En het is vandaag binnengekomen. Oep. Het is dus zo'n handdoekrekje. En hij is mat zwart. Mijn keukenkastje is alweer vies geworden. Moet ik even schoonmaken. Maar dat lukt niet echt als alles nog een troep is. Het is een beetje moeilijk om alles schoon te houden als je huis nog niet af is. Het wordt heel snel weer vies. In ieder geval, ik heb een handdoekrekje. Mat zwart, past perfect bij mijn keuken. Omdat ik dus nergens mijn handdoeken kwijt kan. Ik bedoel, ik kan hier geen haakje zetten, want ja, de keukenkast komt er anders tegenaan. De koelkastdeur komt er anders tegenaan. En kijk, hier kan het natuurlijk ook niet. Vet lelijk. Dus ik dacht, ik ga zo'n ding kopen. En dan kan je dus vestigen aan je kasten. Ik dacht eerst hier, maar toen dacht ik van als mensen binnenkomen, dan zien ze gelijk zo'n haakje met handdoek erop. En dat vind ik persoonlijk niet zo mooi. Dus ik dacht, ik doe hem hier aan. Vet handig. Kijk. En voilà. Ik heb gewoon een zwarte handdoek erbij gekocht van de Hema. Kijk. Perfect. Hi Dinari. Hallo Dinari. Kijk, kleine update. Bijna alles is hier opgeruimd. En naar boven gebracht, want de laminaat staat daarin natuurlijk. En hier was het eerst dus helemaal vol. Het ziet er nu zo anders uit weer. Netjes, hè? Ja, en mijn dikke Dinari kan niet meer verstoppen, hè, nu al die spullen weg zijn.